Directeur Geert Drion van Parnas wil net van een nee-scenario spreken. Feit blijft dat het kunstencentrum in de binnenstad uitgeleid wordt en zijn activiteiten meer naar de boetenwieken verliezen wil. Onder de naam Kunstplein Leeuwarden zal dan het centrum vooral ruimte bieden om privélessen door particuliere docenten. Er zijn minder mensen in dienst en dat betekent dus ook dat het eenvoudiger wordt om het bedrijf draaiende te houden. En in de tweede plaats hebben we ook minder docenten in dienst. Waardoor we ook dus de loonkosten voor de docenten sterk terug kunnen brengen. Iets wegdoen, dat lijkt wel een bezuiniging. Maar voordat je zoiets ooit weer terug hebt, nou, dan zijn we echt jaren verder. In de nieuwe opzet rijdt een soort docenten haar vaste baan bij het centrum kwijt. Zij zullen dan als zelfstandig ondernemer verder matten. Maar dat beschudt nevens haar wol dat de lessen duurder worden, met alle gevolgen. Je hoopt je dat dan de eenheid van het instituut bestaan blijft. Want er zijn best genoeg leerlingen die zeggen van nou, die hier, dat hoeft helemaal dan net. Ik jou mijn leerlingen, ik kan ze hier wel thuislezen aan. Doch hoopt Drion dat de politiek positief op het reddingsplan reageren zal. Al in de zaak in het kunstencentrum, ook als monument, van Ljout behouden blijven. Het is een rijksmonument, dus wie moet er dan in? Dat is mijn eerste vraag. En mijn tweede vraag is, ik zou toch heel graag in overweging willen geven dat we een huurverlaging, want de enige reden waarom die huur nu zo hoog is omdat het bedrag veel te hoog staat ingeboekt, een huurverlaging ook heel goed zou zijn voor de cultuur in deze stad. Want wij betalen nu een veel te hoog bedrag. Wethouder Isabelle Dix van Ljout liet weten dat het voorstel van Parnas serieus bestuderen worden zal.